Na de opening van het Boeldroom in 2013 hield de Jeu de Boules vereniging gelijktijdig een dag om nieuwsgierigen hun nieuwe strijdarena te tonen. Een echte open dag gericht op de sport kwam er tot nog toe niet. Tot afgelopen zaterdag. Stichting Boeldroom organiseerde toen een dag om bezoekers de mogelijkheid te geven eens aan deze sport te snuffelen. Vandaag waren dus meer echt geïnteresseerden in de Jeu de Boules. En mensen dus die zeggen van ja, nou, we willen eens even kennis komen maken. En we merkten dus dat er verschillende mensen zijn die dus dit wel in de toekomst willen gaan doen. Hoewel de term senioren aan de Jeu de Boules sport in Venray zit vastgekleefd, is het balspelletje zeker niet alleen voor de oudere sporters bedoeld. Het is ook een sport voor jeugdigen. We moeten wel eerlijk zijn en zeggen dat er dus best veel senioren meedoen. Maar ja, nou, het kan ook best een hele leuke sport zijn voor jeugdigen. En als het wedstrijdelement erin zit, dus dat moet iedereen aanspreken. Met 32 buitenbanen biedt het complex de mogelijkheden om met veel spelers tegelijk de strijd aan te gaan. Verenigingen uit de hele gemeente zijn dan ook vaak te vinden bij het Boeldroom. Maar de competitie is niet het enige belangrijke aspect op de banen. Nou, het recreatieve is heel erg, dus dat we met elkaar kunnen spelen. En ook de contacten zijn heel erg, de sociale contacten zijn heel erg belangrijk. En zo ervaren wij dat dus. En ook heel veel mensen die wij dus hier vanmiddag gesproken en vanmorgen gesproken hebben. Het eerstvolgende toernooi op het Speelpark staat dinsdag 31 mei op het programma.